Dames en heren, schakelen wij nu rechtstreeks over naar het commandocentrum van de VVD Albelo. Het theaterhotel Albelo, waar wethouder Van Waldenberg een ingelaste persvergadering heeft belegd. Dames en heren, even uw aandacht alsjeblieft. De wethouder. Een land Albelo's. Alles. Helaas ben ik hier weer bij. Moet ik u weer bij inroepen hier. Vanwege een misverstand dat nu is ontstaan in de media omtrent mijn persoon. Daar wil ik toch even wat meer nuance in aanbrengen. Dames en heren, we hebben nu toch allemaal in de gaten dat gedoe rond Job Klaassen, hè, geklot, dat natuurlijk ineens ook zijn weerslag op mij heeft gekregen. Hè, want die cv's, daar is wat mee aan de hand en meteen werd de aandacht ook op mij gevestigd. Laat ik u dit zeggen, het is een hoop gezeur om niks. Kijk, laat ik u zeggen, het is HBO. Iedereen weet wat daaronder verstaan moet worden. Maar in mijn geval is dat heel iets anders, heel iets anders. Het gaat hierbij om ham, bloedworst en een onsje meer. HBO, niets meer, niets minder. Ja, Gerrit, ik had ook HBO en ik heb de boel belazerd. Kijk, ik zat in de provincie, dat is natuurlijk heel wat meer dan jij hier als stom wethoudertje. Hè? Dus ik vind dat jij nu ook op een kaart moet spelen. Job, doet er niet toe. Jij niet, maar ik wel. Ik ben slachtoffer, jij niet, van de kwade tongen binnen de Albeloze samenleving. Dat heeft niets met de provincie te maken. Wethouder, maar blijf ik even onder. Moment. Is hier ook bier? Is hier ook bier? Oké. Wethouder, mag ik u even onderbreken? Na al deze verwikkelingen, onverkwikkelijk zoals ze zijn, mag ik er al vanuit gaan dat u nu uw conclusies trekt? Hé? Concluderen? Wat? Ik laat mij niet uitbenen door de lokale media! Ach jong, Gerrit, hand op. De feestje is voorbij. Hé, feestje is voorbij, voor mij is het feestje voorbij. En voor jou is het feestje ook voorbij. La, la, la. Wij zijn twee vrienden. Wij zijn twee vrienden. Jij en ik. Jij en ik. Twee dikke vrienden. Twee dikke vrienden. Jij en ik. Jij en ik. We zijn er al. We zijn er al. Al worden we meer dan 100 jaar, wij blijven vrienden tot onze laatste snik.